ducht dat we bij een aflevering van Onderweg op de geur afgaan. Maar hier bij... Hallo! Marianne of Christa? Marianne. Ik zeg net tegen de mensen toe, Marianne, het gebeurt niet duk dat we bij een... Help! Nee, we zien het maar. Ja, ik weet het, ik ken het. Ik heb wel een beetje steken. Maakt niks goed. Dag, Goeiedag. jonge dame. Wat leuk om een keer te ontmoeten. Ja, dus wij is ook zo leuk nog Ja. eens vanaf die bankske. Ja, ik denk, wat. Nee, ik zeg net tegen de mensen toe, het Ja. gebeurt niet duk dat we op de geur afgaan. Voor nee, een maar- aflevering. De Gans Meijel Dat is- ruikt naar de... Wat de azijn. Maar er zijn weinig betere en milieuvriendelijke manieren om een groen stuip of tegen een drek Ja, te keer te gaan als met... door, hè? Ja, dat bedoel ik. Ja, laten we gaan Dus- namen nemen van nee, supermarkten nee, lossen nee, ze dat die doe ik- halen. nee, dat doe ik niet, Maar maar- met de 5 liter potverdikkie. Ja. Die lost er gaan graas over groeien. Nee, maar dat meng ik toch wel aan. Ik heb hier achter ook nog een heel stuk. Oh, de mengs wel met water. Ja, ja. Wat is het geheime recept van Oh. Marianne? Niks. Gewoon uitproberen en doen. En de helft met water en de helft met Ja. azijn. En dan reden we hier langs Ja. en dan zit ze hier dukker op dat bankje. Ik zit hier dukker, ja. Moet ik even langs komen Oh zitten? ja, tuurlijk. Ja, het is Dat niet zo schoon. Nee, dat maar... brood wat relaxter. Oké, ja, maar dat maakt. Oh, duizen het nou met de gieter of duizen het dan met de Ja, ik spuit? was heen met aan het knommelen, want hij duidt het nu. Is hij verstopt? Ja, dat is hoe een ringsje zo het verkeerd. Dus daar waar ik een beetje mee aan het knommelen. Oh, zo bij de hand best ik wel. Dus, ja, dus, ik ben heel... ja, zo bij de hand ben ik wel, hoor. Dat ik alles open draai en nog kijk en kijk van... En de helft dan gaan onderdelen over? Als ze Nee, met de- normaal dat niet. ze- Normaal niet. Oh, verdomme. Of hier er zit- zit wel een ringsje kapot, weet je wel. Dat zo'n rubbertje dat ik dacht van, hé, dat is volgens mij kapot. Hier zit ze goed trouwens. Hé, zit ze lekker, hè? En hier zussen de Wat voor wereld aan tas dik koffie? voorbij. Hebben we net gehad. Maar Ik heb eerst verwend. ja, in Osbaldijk hebben we net, koffie gehad. Oké, Nou, en geen gebrek aan Limburgse gasvrijheid. oké. Nou, dat is Dus mooi om daar, te daar horen. klagen we niet over. Dat is mooi om te horen. Hey, En zo moet het ook, toch? Ja, Ja. is dat voor dich? Niet dat ik weet, Oh. maar het zou... Nog Ja, mijn meer doch- 5 liter flessen nee. natuurlijk. Nee. Het goed is goed, hè? Hey, die woont hier met die man en dochter Eén Christa. Ja, en 2 honden. En 2 honden. Nou we toch met name bezig zien. Wie heet Ja. de hondjes? De hondjes heten Appie en Bibi. Appie en Bibi. Nog ergens op gebaseerd? Of gewoon leuke namen? Nee, gewoon leuke namen. Gewoon leuke namen. Appie Dat, zoals Happy. Appie zoals Happy, Happy. Happy. Oh, de hapt wel. U. Of nee, in de brokken bedoel ik dan. Hè? Oh, zo. Ja. Och, wat als Dus de het is brokken heet dan... Er wordt niet gehapt naar de baas. Nee, dat niet. Nee. Waar zien de hondjes nou? Want Die zitten hier achter de poort. wat zien die rustig? Ja, maar die kan ze wel eens. Kijk of ze... Of Oh, die ze komt er er dan zien. niet tussendoor? Nee, op zich niet. Bibi! Bibi! Of zien ze gewoon heel lui? Oh, dat kan ook wel binnen zitten, joh, dat mijn dochter ze binnen heeft gedaan. Appie! Je hebt mijn dochter ze binnen gedaan. denk ik. Oh, die is toes? Ja, die is Ja. thuis, ja. Wie al is Christa? Dat is 24. Oh. Ja. Maar die is aan het studeren, want die heeft volgende week tentamens. Dus vandaar. Ja. Wat Duitse voor studie? Management, economie en recht. De MER. Hartstikke idee. Ja. Dus die gaat dan dadelijk het bedrijfsleven in. Ja, dat is de bedoeling. Doorleed haar ambitie ook. Ja. Dus het is wel een studie die bij Het is haar een studie past. die bij haar past, en waar dat ze zich volledig voor inzet. En ze is juli begonnen en ze zit nu op een HBO-studie. Dus ja, ik heb heel veel respect voor haar. Dus die heeft zich echt naar boven Ja, die geknokt. is zich echt naar boven geknokt. Oh, Ze is mooi. nog steeds bezig, ja. Ja, ik ben heel trots op haar. Dat is echt geweldig. En Ja. waar komt een drive, waar komt hij vanaf? Ja, dat is altijd de vraag, hè. Of is dat typisch voor Christa? Als die Dat zich is iets toch in de wel kop typisch haalt voor dan... Christa. Ja, als hij zich in de kop haalt, dan probeert ze er echt wel voor te gaan. Ja. Dus waar een doel is, of ja, waar een weg is, Waarom willen ze een zijn weg? Ja, die was Dat is hem. Ja. Ja, mooi. Ja. En dich? Ik,
Ja, wie moet ik dat zeggen? Ik ben 2 jaar geleden aan mijn knie geopereerd. Ja. En toen heb ik besloten om voor mijn schoonmoeder te gaan zorgen. En dat heb ik dus, heb ik mijn werk opgezegd en ben ik voor mijn schoonmoeder gaan zorgen. En die is afgelopen januari is die gestorven. En ja, nu zit ik een beetje in een gat, zal ik maar zeggen. Maar ik ben wel een beetje aan het knokken om er weer bovenop te komen. En voor, ik wil in de zorg en vooral de dementiezorg. Ik ben ook een knokker. Ja, waarom niet? Je moest toch het maken van het leven en je moest toch proberen er een weg in te vinden. Ja. Huh? Ook al is het niet altijd even makkelijk, maar ja. Nou ja, door, hè? Ja, zeker. Ja. Nee, maar als je kijkt naar de zorg en ook de zorg voor dementerenden, Ja. dat weer er niet minder. Nee, dat werd er alleen maar meer. En gisteren heb ik dus een dag metgelopen in het zorgcentrum. Ja, dat was echt wel... Gisteren? Ja, gisteren. Ja. En ik heb er ook gesolliciteerd, maar ze zien er flink aan het verbouwen. Hè? Ja. Dus straks als het tweede gedeelte begint, weet je wel, dan... Ja, die zijn allemaal huiskamerprojecten aan het maken. En die zijn erin aan het verbouwen. En als dat straks klaar is, zoiets, dan heb ik toch... Kleinschalig. Ja, kleinschalig wonen. Met Met 10 personen, 9 tot 10 mensen. En dan samen koken, samen dingen ondernemen, samen knutselen, samen frutselen. Ja. Dus de zus vind ik zelf meer een rol in de dagbesteding bijvoorbeeld. In de dagbesteding, weggelakt. ja. Dus niet verpleging, Nee. maar dagbesteding. Dagbesteding, ja. Klinkt leuk. Ja, zeker. Ja. En En verpleging heb ik intussen ook wel veel in metgemaakt. Dus dat, daar rolt ze toch wel een beetje... Ja, ik heb geen diploma's ervoor, maar Ja. op zich, als het tegen ligt, dan doe zus veel en doe observeert. En dan kent ze toch heel veel. ja, nee, ik snap wat ze bedoelt, want ja, in mijn vak is observeren ook. Ja, zeker. Kijk, ik kom je aangelopen, ik kijk op het bordje en dan wet ze Ik de zal ook maar naar namen. binnen gaan vluchten. Bist ik Marianne of bist ik Christa? Niet Dat maakt dat niet zoet, we zijn in een tuin bezig. We gaan er nou in de zondag in een tuin werken. Maar ik zeg van, ik heb ervaring met de zorg. Ook in de zin van werk? Of meer aan de andere kant? Nee, aan de andere kant, ja. Dus ik ben destijds voor mijn schoonmoeder gaan zorgen en daar heb ik heel veel metgemaakt, ook in de zorg en dat ze gevallen is en weer in het ziekenhuis en van alles. Weet je wel. Dementeerde ze je ook? Ja. Dus wat er dan allemaal bij kan kijken, hebben we een miertje op een gejaagd. Een miertje? Oh, maar daar komen we niet door het van. Loop miertje maar lekker in gang gewoon. gewoon. Nou, dat in ieder geval. Ja, als ik hersenjeuk, dan moest ik kratsen. Ja. Maar de bist dus ervaringsdeskundig. Ja. En in het sollicitatiegesprek neem ik aan ook die ervaring duidelijk nog Ja, heb ik dat duidelijk naar vuur gebracht en ik doe het heel veel voor de zonnebloem, ben ik veel mee bezig. Allemaal, daar zet ik me dan toch wel voor in. Ja. Denk ik, Nou ik weet dat in de zorg dat ze ook de laatste jaren nadrukkelijk op zoek zien door mensen die al een bepaalde bagage meenemen. Ja, maar die weten ook wel dat wat ze doen en wie dat ze met zijn mensen om moeten gaan. Wat denkt ze zelf? Is er dadelijk plaats voor dich hier in het... Ja, daar hoop ik wel op en ik ben daar wel echt mee bezig. En ik heb pas een soort cursus dementie gevolgd, weet je wel. Dat is ook iets van... Ja, dan gaan heel veel dingen ook op zijn plek vallen. Toen heeft mijn schoonmoeder dus zo gereageerd, omdat... Ja, dan kreeg ze toch wel een beter beeld wie ze met zijn mensen om schoon en kind schoon. En ze ook in hun waarde laten en met hun met gewoon in het verhaal. Ja, dat is natuurlijk heel belangrijk. Ja, dat is inderdaad heel belangrijk. Mij gewoon in het verhaal. Ja. Observeren. En luisteren. Ja, heel belangrijk. Ja. Wie moet je dat zien als dat gaat lukken? Ja, dat hoop ik echt. Wanneer denk je door iets over te huren? Ik denk december, januari misschien. Ja, dus Okay. dat duurt nog nu de tijd. En wie geeft ze tot in tijd? Ja, ik heb nou die een vrije tijd vullen? Ja, ik ben wel veel bezig, ook met biesten, met van alles. Ik loop veel naar het bos nou en ik krijg mijn tijd wel in. Ik verveel zich niet gauw. Ik verveel me niet gauw, nee. En Dus waar studeert Christa? In Den Bosch. In Den Bosch? Ja.
Maar nou is ze toes. En Nou dat is ze toes, ja. Omdat ze nou een studie, ja, een leren is voor de tentamens. Dan is dit een rustigere omgeving. Ja. Woont ze op kamers? Nee, zo niet. Ik Als je kom woont- iedere dag, ja, lekker noems. Hotel Mama. Heerlijk, ja, heerlijk, ja. En bist ik toch achteraf ook blij dat Ja, Christa ben ik heel blij om. Ja, het is een klompje goud. Ja, dat is echt zo. Ja, het is die... Het is ons klompje goud, vinden de mensen ook natuurlijk. Ja, even, want we gaan hier niet storen bij de studie, maar natuurlijk is die kind of zien die kinderen klompjes goud. Ja. Maar wat maakt Christa bijzonder? Wat maakt Behalve zo dat het een bijzonder? doorzetter is. Ja, het is een doorzetter. Het zit zich helemaal in voor de studie. Ze werkt hier ook bij het Oranje Hotel, daar werkt ze al 16 jaar, 17 jaar. Ze begonnen als 15-jarige. Dus dat is ze er ook bij. Dus dat, ja, het is en plannen en het regelen en dat doet ze allemaal zelf. Ze is heel zelfstandig, ja. Waar ziet Christa zelf voor toekomst? Ja, ze heeft stage gelopen hier op Centerpark. Ja. Dan doet ze in de PR, zou ik maar zeggen. Ja. En dat ziet er heel, dat vond ze geweldig. Oké. Dus ze kan ook wel haar woordje doen? Ja. Ja, het heb ik vroeger niet zo achter haar gezocht, maar en ook dat werken in de horeca, ja, dat heeft er heel goed gedaan. Ja. Maar hebben we het nog niet over die man gehad? Waar is die? Dit is ook werken. Dit is vertegenwoordiger in schuurpapier. Oké. Maar je hebt geen stroeve relatie? Nee. Nee. Nee, hoe bedoel je? Nou ja, schoolpapier. Oh. En dat verloopt allemaal gelaatjes. Dat verloopt perfect. Oké. Dan pakken we dan het schuurpapier bij. Ja. Juist. Genoeg flauwe grappen. Ik vond het wel Ik vind het geweldig om nu een keer, je volgt je altijd op televisie.